Mijn naam is Guillaume Nelsen. Ik ben getrouwd met Wendy en heb 3 kinderen. 2 zoons en een dochter. Ik ben inmiddels al meer dan 25 jaar actief in de Voerendaalse politiek. Eerst als commissielid, vervolgens in de gemeenteraad en de laatste 4 jaar mag u wethouder zijn. Lijsttrekker voor het CDA Voerendaal ben ik al 12 jaar. Het is een zaterdagochtend in 2036. De zon komt op boven het heuvelland. Voerendaal wordt langzaam wakker. In Klimmen fietsen kinderen naar een sportclub. In de Hanzaal zet iemand koffie voor de vrijwilligers in het gemeenschapshuis. In Ubosberg wandelt een ouder echtpaar langs groene velden, al generatie onderhouden door onze agrariërs. En in Kunrade zet een jonge familie de verhuisdozen neer in hun eerste woning. Een gewone ochtend. Maar eigenlijk is dit niet vanzelfsprekend. Hoe ons Voerendaal er over 10 jaar uitziet, hangt af van de keuzes die wij nu gaan maken. De afgelopen 4 jaar hebben we laten zien hoeveel kracht onze gemeenschap heeft. We hebben de Borenburg opengehouden voor de verenigingen en uitsluitend nog een uitbater gevonden. We hebben zwembad de Joffer behouden en een nieuwe beheerder. We hebben 5 gemeenschapshuizen. We hebben een burgerij in elke kern. We hebben ontzettend veel verenigingen aan onze gemeente. Zij zijn het hart van Voerendaal. Maar trots gaat verder dan gebouwen en verenigingen. Het gaat om de mens. Het gaat om u. Om inwoners die hun ideeën kunnen realiseren samen met ons als gemeente. Daarom biedt CDA Voerendaal in het coalitieakkoord ruimte voor burgerparticipatie. Uw mening telt bij beleid en uitvoering. Samen denken, samen doen, samen beslissen. Voerendaal is ook bijzonder door haar erfgoed en toerisme. Onze kastelen, kerken, kalkovens en Romeinse invloeden zijn uniek. Samen met streekproducten, lokale gastronomie en duurzaamheid laten we zien waar Voerendaal voor staat. Onze erfgoednota en projecten zoals de Parkstadroute, knopenlopen zorgen dat dit erfgoed behouden en beleefd wordt voor ook de kinderen en kleinkinderen na ons. Het is vast en zeker opgevallen dat wij geen verkiezingsprogramma hebben voor de komende 4 jaar. CDA Voerendaal heeft een toekomstvisie voor de komende 10 jaar waarin we vooruit willen. Sterke zelfstandige dorpen met bloeiende verenigingen waar inwoners zich thuis voelen. Woningen voor starters en ouderen, zodat iedere generatie een plek vindt. Investeren in voorzieningen en veiligheid, terwijl we landschap, natuur en erfgoed beschermen. Samen met agrariërs en ondernemers jongeren actief betrekken bij de toekomst, ouderen waardig laten wonen in hun eigen dorp waar ze geboren zijn. Samenwerking met de regio, want Voerendaal is sterker als we samenwerken met Parkstad en het Heuvelland. En boven alles samen. Samen maken inwoners, ondernemers, vrijwilligers en verenigingen Voerendaal sterk. De toekomst van Voerendaal ligt bij ons allemaal, bij mij en ook bij u. Politiek kan richting geven. Politiek kan ruimte maken voor initiatieven. Politiek kan dorpen leven houden. Dat is precies waar CDA Voerendaal zich voor inzet. Zodat die zaterdagochtend in 2036 geen droom blijft, maar werkelijkheid wordt. Eén Voerendaal waar mensen zich thuis voelen. Waar dorpen levendig blijven. Waar jong en oud hun plek vinden. Waar vrijwilligers, buren en ondernemers samen zorgen voor hun gemeenschap. Daar werken wij voor. Stem daarom op 18 maart, lijst 3, CDA Voerendaal.